Dan denk ik dat die relatie klaar is, toch? Waarom? Ik ben Alpha. Yes mensen, welkom terug op het kanaal van Gebroeders Wolf. We staan hier op de Koolsingel in Rotterdam. Zomercarnaval is bezig. We gaan mensen wat vragen stellen en kijken hoe dronken die mensen zijn. Let's go! Hi mensen, ik sta hier Met Junicio. met Junicio. Junicio en Jonna. Jonah. Waar komen jullie vandaan? Spijkenissen, man. Spijkenissen, wat doen jullie? Gewoon nog school en een beetje afwerken, man. Wat doe je hier nu? Gewoon even flexen, Hier. Gewoon met een paar vrienden, man. Beetje chillen. niet aan het jagen. Nee. Wat doe jij hier? Gewoon toch, een beetje rustig. Een paar vrienden checken, gewoon. Ook niet aan het jagen. No, man. Je bent niet zijn wingman. No, man. No, man. Sorry. Hij moet zelf regelen. Oké, dus ik heb een vraag, boys. Ga jou vragen, ja? Stel voor je wordt opgepakt voor wat hij heeft gedaan. Hij is jouw mattie, toch? Zou je hem snitchen of zou je vast komen te zitten voor hem? Hoe lang? Huh? Hoe lang? Hoe lang? Ja, Maakt niet uit. 2 jaar. 2 jaar. Wat heeft hij gedaan? Als hij het echt gewoon... Als het eigen schuld is, is het zijn eigen schuld. Hij zou je snitchen, man. Hij denkt al hoe lang en zo. Kijk, weet je wat het is? Ik zou niet snitchen, denk ik, maar lichter. Kijk, als hij iemand vermoord is, toch iets, dat is heel anders, weet je. Maar gewoon, ja, ik zou niet zo snel snitchen, man. Het moet echt... Bro, bij Appie heeft hij wat gestolen. Hij krijgt 2 jaar gewoon omdat hij te vaak heeft gedaan. Kill, Appie gestolen. Had hij het nodig? Ik weet niet, hij heeft goed gestolen, dus blijkbaar wel. Waarom hij gaat ijsjes stelen is niet mijn schuld. Dus ja, normaal. Je zou hem snitchen. Normaal. Snitchen is wel een beetje, Zou je vastzitten voor hem of zou je hem snitchen? Normaal, sorry Jonah, je gaat wel even tijd zitten, man. Wat zou jij doen? Nou, voor dat... Stel je bij Appie een paar maanden jasje, dan ga ik wel, Dus je gaat gewoon 2 jaar voor hem zitten? ja. Hij is wel trouw, man. Zou je jail gaan voor 2 jaar, omdat... Ja, maar als je bij Appie gaat stelen, ga je echt geen 2 jaar zitten, toch? Maar Maar jij zou gewoon over hebben voor hem om gewoon vast te zitten. voor hem wel, man. Voor hem wel. Ja, voor de zomercarnaval. Gewoon alleen daar komen kijken? Ja, en ook een beetje dansen, meedansen. Oké, met wie ben je hier? Met mijn moeder en nog met een collega van haar. Schaam je je niet? Zegt u? Schaam je je niet? Nee. Als je met je moeder bent? Nee, tuurlijk niet. Nee? Oké, is goed. Waar zit je? Waar woon je? Waar kom je vandaan? Ik kom gewoon van Rotterdam. Je woont in Rotterdam. Oké, is goed. Ik heb een vraag voor jou. Heb je een beste vriend of vriendin? Ik heb er 4 eigenlijk. Ja, dat is het eigenlijk. Zou je alles voor hun over hebben? Ja. Alles? Ja, nee, ja. Zou je voor hun liegen? Ja. Ook tegen je moeder? Nee, dat niet. Dat niet? Oké, is goed. Stel voor, jij krijgt de schuld van iets wat een van jouw vrienden hebben gedaan. Jij wordt opgepakt door de politie. En je krijgt daarvoor 2 jaar. Zou je voor diegene vastzitten? Nee. Je zou gewoon snitchen. Ja. Ja? Je zou je eigen vriend gewoon snitchen? In principe wel, ja. Kijk, ik ga niet 2 jaar in een gevangenis zitten als mijn vrienden iets hebben gedaan. Kijk, het is niet mijn schuld dat ik dat bijvoorbeeld heb geflikt of zo. Wat zeg je? Dat ik dat bijvoorbeeld heb gedaan of zo. Maar het is een goede vriend van je toch? Ja, dat wel. Dus je zou gewoon tegen de politie zeggen van ik was er niet, diegene heeft het gedaan. Ja. En dan zou je diegene wel bezoeken. Ja, dat wel. Voor haar zitten. 2 jaar lang. Ja. Je ziet je zusje niet meer. Ik ga niet snitchen. Je snitcht niet. Nee. Ze heeft iemand vermoord. Nee, ik snitch niet. Ze heeft iemand vermoord. Ik snitch niet. Ze heeft je buurvrouw vermoord. I don't care. Ik snitch niet. Ze heeft je... Nee, dat ga ik niet eens zeggen. Wat zou jij doen? Ja, hetzelfde. 2 jaar zitten. Gewoon. Hoe oud ben je? 11. Of gelijk je toekomst verpest. Maar niet uit wat diegene heeft gedaan. Als het maar 2 jaar is, zou ik gewoon zitten. En als je daar buiten komt, zeg je, ik geef morning. Wat terugvragen aan die mat. Ja, sowieso. Ja, wel een kleine money toch gewoon. Die persoon heeft het gedaan. Ja, ik heb gezeten. Dan verwacht ik ook een kleine bijdrage toch? Sta je hier met? Benjamin, wat doe je hier, man? chillen, filmen, net als jullie eigenlijk. Oké, man, ik dacht misschien Chima's kijken. Ik zie met de wingmangs. Wingmans, ja, tuurlijk. Je moet genieten, gezonde genieten, toch? Je ding doen. Oké, ik heb 2 vragen voor jou, man. Ja, De eerste vraag is, jouw matties, misschien jouw wingmangs, we hebben wat gedaan, maar jij wordt gepakt daarvoor.
Ga je zitten of ga je snitchen? Ligt eraan of ik van tevoren met ze heb gezegd van, hé, luister, gaan we deze toch... 2 jaar. Maar heb ik het afgesproken? Like, heb ik met ze gezegd, we gaan die tory doen? Of is het spontaan? Nee, het is gewoon spontaan. Ze waren op zoek naar je mattie, maar ze hebben jou ervoor opgepakt. Ik ga je eerlijk zeggen, ik ga gewoon zitten. Je weet toch? 2 jaar lang. Ja, ik ga ze niet snitchen, man. Ik ga ze niet snitchen. Diegene heeft iemand vermoord. Hey, vermoord is moeilijk, maar je weet toch, ik ben zo'n guy, ik hou van mijn matties. Ik ga niet snitchen, je weet toch? Ik ga wel zuur kijken als ze naar me komen, want ik ga die lip trekken en zo, maar ik ga ze niet snitchen. Als je eruit komt, wat ga je tegen diegene zeggen? Hé broer, alsjeblieft, doe normaal man broer. Maar sowieso bij mij is het moeilijk om te misteken. Kijk hier, mijn cameraman is 2 meter. Hij is net iets korter, maar je weet toch, je ziet die El Fuego swag hier zo. Kan je die camera draaien, dan weten ze wat ik bedoel. Kijk hier, El Fuego, man is 2 meter. Je kan me sowieso niet misteken. Ik bedoel, kijk naar mij. Geen baard, groei niks. Ja toch, ja toch. Sta je hier met? Kiri. Ai, wat doe je hier man? Ja, gewoon genieten, drinken zoals iedereen dat doet, toch? Genieten van de wijven. Ik zie je hebt wingmangs hier. Wat zei je? Ik zie je kapot veel wingmangs. Ja, ze zijn met mij gewoon. Een van je matties hebben wat gedaan, maar jij wordt daarvoor gepakt. Je gaat locked up door dat. Zou je snitchen of zou je vastzitten? 5 jaar. Ik zou vastzitten, man. Zou je vastzitten? Ja, maar dat komt door alcohol. Als ik nuchter ben, zou ik niet zitten. Zou je 5 jaar zitten voor je mattie? Ja. Als ik dronken ben wel, als ik nuchter ben. Ze hebben iemand vermoord. Ja, ik zou zitten, man. Maar nee, maar ze moeten me wel kijken. 5 jaar lang. Ze hebben iemand vermoord, jouw buurvrouw die altijd suiker naar je toe brengt. Ik zit gewoon, maar ze me maar kijken 5 jaar lang. En als je daaruit komt, wil je wat voor terug. Ja, tuurlijk. Daarom, ze moeten me binnen kijken. Boodschap, geld, iets. Had je gescot? Nee, dat niet, man. Ik snitch gelijk. Dat niet. Als je me niet kijkt, ik snitch gewoon. Oké, mensen, ik sta hier met... Roshni. Met? Roshni. Roshni. Ja. Roshni, ik heb een vraag voor jou, hè. Vertel. Stel, je komt thuis en je vriend stelt voor om een trio te hebben. Wat zou je reactie zijn? Ik zou niet zeggen. Waarom? Ze liegt, hè? Nee, ik zou niet. Oh, Is je vriend toch? Kom op man. hij wil een... Waarom niet? Nee, maar kijk, relatie is niet niks hè. Je moet er wel ready voor zijn. Stel je voor dat jullie 10 jaar gaan, gewoon. Jullie relatie stabiel. Ja, maar wat is de reden dan? Misschien heeft hij daar behoefte aan of hij wil het uitproberen. Nee man, nee. Ze liegt, hè? Sowieso niet, sowieso niet. Je zou het niet doen. Doe eens je bril op. Nee. Doe eens je bril op. Zou je doen, ja of nee? Nee, na 10 jaar zou ik het niet doen. Geen Nee. Nee? Nee. Geloof je? Nee, maar tegen die tijd heb je al kinderen hè? En je vriendin zegt laten we een trio doen. Wat zou je antwoord zijn? Met een vrouw? Of een man? Nee, met een man niet. Waarom niet met een man? Nee. Wat moet ik met die man doen? Wat moet zij met die vrouw doen? Ja, die vrouw kan van alles doen. Die man ook. Nee, bij mij. Is 2002. Wat zou jij doen? Ik zou nee zeggen. Waarom ging je nadenken? Ging nadenken. Ik heb alcohol op toch? Moet weten. Dus als die alcohol... Shout-out doen. Voor wie? Shout-out naar Rick man. Wie is Rick? Dat is mijn brada. Niet je man. Nee man, dat is mijn brada sinds way back. Oké. Oh Rick, I love you. Post het hè, laat me weten wanneer het er staat. Hi broer, ik sta hier met? Met Nelson Demming, man. Met? Nelson. Broer, ik heb een vraag voor jou, hè. Stel je voor je komt thuis en je vriendin stelt voor om een trio te hebben. Wat is daar je reactie op? Ik zou nog 2 keer vragen, je weet toch? Gewoon voor de zekerheid gewoon. Wat vragen? Of ze dat echt wil. Of ze het echt wil? Ja toch. Met nog een man erbij? Homa. Nee. Dan niet? Nee, dan niet man. Waarom niet? Ik kan niet van 2 in 1 kut. Er zijn meerdere gaten. Klopt, maar ik kan niet met de andere guy delen toch. En als het een andere vrouw is? Ligt eraan wat zij wil toch. Maar voor mij is het niet per se het geval dat ik het moet hebben, zeg maar. Dus als het een andere vrouw erbij is, dan ga je erover nadenken? Dan ga ik erover nadenken, ga ik het overleggen of zij het echt wil.
en zo wel, dan doe ik het. Maar als het een man is, dan zeg je gelijk nee. Dat is gelijk voor mij een rode vlag. Ja? Ja, man. Oké. Mijn volgende vraag. Stel je voor, je komt morgenochtend 5:30 thuis na het uitgaan. Ja. En ze ligt al met die man in bed. Ja. Hoe reageer je daarop? Ik film het, stuur het naar de moeder en ik loop weg. En je hebt 24 uur dat al die spullen uit mijn huis gaan. In je leven moet je niet stressen, pa. Maar waarom zie je dat niet, maar? Huh? Waarom zie je dat niet, maar? Want het is je dochter toch? Je moet je dochter even leren met respect. Oké. Respect moet je leren. Oké, je komt om diezelfde tijdstip kom je thuis, 5:30. Ja? En ze ligt daar met de andere meid. Ook een faal, man. Ik weet niet waar die chickie is geweest, toch? Het is gewoon een vriendin van haar die je ook kent. Haar beste vriendin of zo. In mijn bed. In jouw bed. Met haar. Naakt. Zonder overleg. Zonder overleg. Nee, man. Huis uit, man. Waarom? Je doet niet mee. Bro, nee, man. Ik weet niet waar die chickies zijn geweest, toch? Maar het is de beste vriendin, de spangste. Die je al lang al eigenlijk stiekem loert. Bro, oordeel nooit de uiterlijk. Oordeel de reputatie. Oké, stel je voor dat ze gewoon daar is en je weet van oké, deze is niet overal. Oké. Dus die vriendin. Gaat zij op de bank en ik lig in mijn bed. Oké, ja toch, thanks broer. Ja toch. Oké mensen, ik sta hier met Latonya. Latonya? Ja. Oké, Latonya, ik heb een vraag voor jou, hè. Stel je voor je komt thuis en je vriend stelt je voor om een trio te doen. Wat is daarop je reactie? Als ik er mag uitkiezen. Als je? Als ik haar mag uitkiezen. Wie zegt dat het haar is? Ik zeg dat het haar is. Oké, als die gewoon nog een boy erbij wil? Dan denk ik dat die relatie klaar is, toch? Waarom? Ik ben alfa. Je wilt gewoon nog een meid erbij? Ja, ik ben alfa. Ja? Dus als die andere meid spang is, dan mag het gewoon? Als ik beslis. Als jij hebt uitgekozen? Ja. Oké, dan is mijn tweede vraag. Stel je voor je komt morgenochtend thuis 5:30 en hij ligt al met een meid in bed. Wat is daarop je reactie? Zie je deze lach? Ik weet niet wat dat betekent. Zo lachend breng ik je ook naar buiten. Ik weet niet wat dat betekent. Wat betekent dat? Ik zeg je toch, zo lachend breng ik je ook naar buiten. Lachend? Ja, lachend. Wie breng je naar buiten? Diegene met wie je ligt en jij zelf ook. Waarom? Waarom niet? Doe je niet mee? Huh? Ben je gek? Waarom niet? Wat van mij is van mij. Ja, maar als je kiest, dan wel. Nee, wat van mij is van mij. We doen het samen of we doen het niet. Oh, dus als je het alleen doet, niet, maar samen wel? Dat is opmerkelijk, ja? Opmerkelijk, opmerkelijk. Maar die meid is spang. Je punt. Wie is je vrouw? Wie is je vrouw? Oké, dus je zou het alleen in overleg doen? Als ik beslis. Alleen als jij bepaalt, wil je zeggen? Ja? En anders niet? Oké, nee, duidelijk. Sta je hier met? Lorenzo. Lorenzo. Lorenzo, ik heb een vraag voor jou, ja? Stel je voor, je wordt opgepakt door een mattie van jou, ja? Om een of andere reden. Ga je hem snitchen of ga je die 5 jaar pakken? Of ga je wat? Die 5 jaar strak pakken. Ik zou hem niet snitchen, man. Je zou hem niet snitchen? Ligt eraan, als het een goede mattie van me is, zou ik hem niet snitchen. Dan heeft het is gewoon je beste mattie? Nee, dan heeft hij wel een goede reden. Dus je pakt die 5 jaar strak? Ja. Dat zou ik wel pakken, ja. Ja? Ja, man. En als je weer naar buiten komt, wat dan? Moet hij jou doekoe geven aan de zijkant of wat? Nee, zou ik gewoon een beetje vragen wat er is gebeurd en zo. Ja, maar dat weet je al, als je eenmaal wordt overhoord. Dus je moet ook nog eens voor hem liegen van, ja, ik was het. Ja, misschien, ja, nee, niet geld of zo, maar ik weet, ja, schoenen kopen voor mij. Wat zei je? Schoenen? Ja. 1 paar? 2 paar. 2 paar, welke merk? Wat voor schoenen? Sowieso wel Jordan, maar ja, ik denk Jordan Off-White. Ja? En andere maakt niet zo uit, joh. Oké, dus wanneer je die 5 jaar hebt gezeten, gewoon strak, je komt kast toe, eruit, alles.
hoef je maar 2 paar schoenen. Ja, maar het is mijn goede mattie, dan ga ik niet chanteren en zo, snap je? Oké. Stel je voor, jouw mattie komt vast te zitten door jou en hij snitcht jou. Ja. Ja, dan wat? Hoe is jouw band naar hem toe dan? Zo verbroken dan. Dan ben je klaar met hem? Ja, man. Maar jij hebt het gedaan. Oh. Dus hij komt vast te zitten door jou? Door mij? Ja. Oh. Dan zou ik me wat schuldig voelen dan. En hij snitcht jou. Hij snitcht jou. Oh. Dat zou dan wel mijn eigen schuld zijn. Dan vind je het niet erg dat hij jou snitcht? Dat wel, dat wel. Nee? Jawel, dat wel. Dat vind je vindt het wel erg? Ja, dat ik wel erg vinden, ja. Maar zou je nog met hem omgaan? Denk het niet, man. Nee? Nee, man. Maar jij hebt het gedaan. Ja, dat snap ik, maar ja. Hij moet jou gewoon niet snitchen, hij moet gewoon vastzitten voor jou. Ja. Ja? Ja. Omdat jij dat ook voor hem zou doen? Ja. Ja? Ja. Oké, nee, dat is lauw van jou. Ja toch, dat was hem, man. Thanks, ja. Iemand leren kennen, maar ze zit in de prostitutie. Ze is prostituee. Is er dan een wifey material voor jou? Die money, man. Netto of bruto? Wat is die salaris? Netto. Dik. Is dik. Je kan 10 jaar lang mee leven. Nee man, is niet voor mij. Weet je zo? Dan krijg je die tories van Kim Kardashian en zo, dat je kind gaat vragen, maar hoe ben je bekend geworden? En dan moet je zeggen, ja, je weet toch? Ik heb even een speciale videoband opgenomen en zo. Dat is een beetje schande toch? Oké, ze is daarmee gestopt. Het is haar verleden. Accepteren. Is verleden. Hoeveel pap? Iedereen is over haar geweest. Oh, je buurt kent haar. Iedereen is naar Aga geweest voor haar. Jij gooit met een koep. Als iedereen eroverheen is geweest. Nee man, ik denk niet. Je vindt haar wel lauw, man. Ja, weet ik, maar ik moet... Je hebt wel gebossie met haar. Hey, dan zijn we al een stadion verder. Dan zijn we een stadion verder, maar hoe lang is ze gestopt? Hoe lang is ze? Ze is 2 jaar gestopt. Is zo'n Mia Khalifa actie. Oké, ja, we kunnen erover debatteren. Ja, gewoon doen. Ik zou accepteren gewoon van, als je maar niks meer doet. En die boys die je al aankijken in de buurt. Debatteren toch, we kunnen debatteren, want je maakt het aantrekkelijk, maar ik weet niet. Het ligt aan hoe mijn omgeving erop reageert, denk ik. Oké man, is cool man, dat was het man, thanks man. Ja? Love. Nee. Koude lek. Nee, dat niet man. Uiterlijk zeg maar niet veel man. Maar je komt pas later erachter. Ja, dan kan ik niks doen, dan gaan we gewoon door. Gewoon door? Ja, tuurlijk. Als ik het niet wist. Nee, maar je komt wel achter. Ja, dat is fucked up. Later man. Dat is te laat. Ja. Maar wacht. Jullie zien ik ben Paantje, hè. Dus bro, jullie moeten mij nuchter, moeten jullie mij dit vragen. Heel jouw buurt kent haar, is over haar geweest. Hun zijn allemaal naar Aga geweest, alleen voor die chimeid. En nu loop jij met haar. Nu is jouw wijf. Die is moeilijk man, ik skip gelijk man. Daarom wel skip. Ja, tuurlijk broer. Hoe moet iedereen mij nu zeggen, ja, ik heb je wijfje gelukt. Ik kan niet blijven. Nee, dat ze daar tatoeage heeft daar beneden. Iemand anders naar mij die dingen dan. Nee, is goed man, dat was het man. Ja. Nooit. Nee? Nee. Niet eens als het verleden is? Haar verleden? Nee. Als iemand er 1000 keer overheen is geweest, wil je dat niet toch? Maar ze is veranderd man, ze doet het niet meer. Nee, nog steeds niet. Ze verdient money. Nog steeds niet. Nog steeds. Nee? Nee. Dat was het man, thanks. Ja? Rustig. Oké mensen, dit was Gebroeders Wolf. We staan hier midden tussen alle mensen hier op Zomercarnaval. We hebben een paar mensen geïnterviewd. We hebben een beetje gelachen. We hebben een beetje raar opgekeken. En ik ga het niet afsluiten, want we gaan lekker feesten met de mensen hier op de Zomercarnaval Koolsingel. Ciao!